ben ik in uw prachtige Haatstad. Nee, net die. Ik ben Joet in de Haatstad van Nederland. Amsterdam. Ik wacht op mijn vriendin Sarah. En dan gaan we even shoppen en gewoon leuk in Amsterdam wezen. Want dit is wel een wat ons als Friesland. Let's go! Nou, ik ben nu bij Sarah en we rennen nu door de Kalverstraat. Alleen nog iedereen zit is een beetje on, dus we stoppen de vlog. Tot zo. We zijn nu in de Lush. En als deze winkel dan net kent, dit is een winkel met al je bad- en bodyproducten. En dit is al je makken zonder testen op beesten. Dit is een shower jelly. Oh yeah. Een soort van pudding west die lichaam mooi was gekest. Very nice. Ik zit nu in een pashokje. En het is tijd om even een leuke outfit op te doen. Nou, ik heb hier een broekje aan. Maar vind ik dat echt boeiend. Dus. Oké, tijdens het shoppen terug is het één tijd van een drankje. Ik heb een lekkere San Pellegrino Clementina, maar guys, what de Fanta. Dus dit is een Fanta met onbekende smaak. Dus ik ga raden welke smaak het is. Banaan, ananas. Het zou best kunnen. Banaan, ananas. Hij is wel lekker. Goedgekeurd. Nou, geef u eten. Yo, ik ben nu my seats. Hi. En ik ben Saar en we zitten nu bij de... Oh, wow. Vegan Junk Food Bar. Krijgt heerlijk jongens eten en ook hebben we een wasken bij de Dirk. En een Dirk is een supermerk die alleen nog In Midden-Nederland. in Midden-Nederland is. Dus dat is wel heel cool. Ja, heel. Let's go. Wow. In deze supermarkt is gewoon een mega koelkast. Is je min 20 graden? In de metro. Oké, ik heb direct via Too Good To Go een magic box gekocht van Dunkin Donuts. En Too Good To Go is zeg maar een soort van app waar je dan eten wat voor het goed wilt. Ik heb een keepie van Good Prijs en dan krijg je een doos met mystery food en dan wist dus net wat erin zit. Dus nu krijg ik een doos met donuts en we gaan nou checken wat erin zit. Oké, hier is de doos. Kun je 4 euro vertellen? En er zit in. Wauw! Dat is wel echt een goede assortiment. Zin om dit lekker op te kanen. Voor maar 5 euro. Yeah. Oké, we zijn nu bij Sarah en Pascal thuis. Yeah. Het lacht is een beetje lelijk. Het is nu tijd om de Dunkin Donuts te proeven. Oké, we gaan die brune met brownie. Probeer in. Proost! Tjoch! Ik ben helemaal, zit er helemaal in. Oh, er zit ook chocolade in. Oké, 3, 2, 1. Wat een chocoladebom. Nou, goedgekeurd. Doei! Goedemorgen. Ik heb direct heerlijk slit hier bij Sarah. En Sarah is nog bij Spalleta. Dus daarom zal ik even te sparten. Let's go. Yo, Sarah en ik zitten nu bij een leuk lunchrestaurant en ik zie hier een heel cool bakje thee. En jesjes dat het inschonken wordt. Cool. Nou, eet smakelijk. Nice. Het ene eten is op, dus het noodtiet van het oren eten, namelijk een heel erg lekker koekje van het koekenmannetje. Nou, dat is hier in Amsterdam wel echt een fenomeen. Ik weet niet, is dat een... Wauw, yeah, lekker koekje. A few moments later. Ik zit nu inmiddels ook alweer in de trein. Ik ben rond naar huis. Wie leuk in Amsterdam, wie leuk om maar mijn vriendinnetje. En dan is dit het einde van de video. Vergeet te liken, te abonneren. En dan zie ik hem de volgende keer. Doei!